Er binnen duizenden vrijwilligers actief in Friesland. In de natuur, de zorg of de sport. Ze doen het voor haarzelfs, maar meer nog voor een oor. Nou, we zijn allemaal Rut, hè? Ik ben Alco Rijnga en ik ben skipper op het scootje van Heerenveen, de Gerben van Maan. En ik denk dat ik, together met de bemanning en met de aanhang en met de schaduwbemanning en bestuur heel druk bezig ben om het scootjesignal in stand te houden. Het scootje van Heerenveen zo goed mogelijk te vertegenwoordigen voor het dorp Heerenveen en zorgen dat het scootjesignal bestaan blijft. Dus we dat Appie direct opkomen, want dat is de hoofdchef, vrijwilliger, schilderwerk en de draaiers is maar bij deze leer in het zeil omheen. Nou, iedereen vindt de benaming kloten vinden ze altijd wel leuk. Nou ja, dit zijn dus de kloten. De kloten zorgen ervoor dat die draaiers is maar hier rond, dat het zeil makkelijk bij de mast omheen ligt. We zien nou de Roekenpalen race ziet dat. Dat is een wedstrijd wat eigenlijk voor ons een beetje een afsluiter is voor het zeilseizoen. Nou, dat is meer voor de show en voor omdat we zo graag zullen willen. Het scootjesignal is een ziekte waar je maar besmet bent, dat zeggen wij altijd. En dat is wel hartstikke leuk. En je moet gewoon onderhoud plegen aan het scootje en daarna even op zaken het wedstrijdsignal. Dat is gewoon fantastisch om zulke skip te mooie wedstrijdsignal. Volgende week dan moeten we weer onderhoud plegen aan het skip. Met behulp van heel veel schaduwbemanning nemen we dat. En als die vrijwilligers net heeft die ons daarbij helpen, dan is het heel moeilijk om een scootje in de vaart te houden. Het scootjesignal dat is natuurlijk een onderdeel van de Friese samenleving. Vroeger werden vracht mij vervangen, wat om mijn vrachtschepen gaat en mijn vrachtauto's en dergelijke. Die scootjes is vroeger een heel belangrijk onderdeel geweest van onze samenleving. En dat wij misschien dat in ere houden, waar dus pakers en beppers vroeger mee begonnen zijn, dat wij dat voortzetten, ja, dat is fantastisch. Zoek van meer informatie over Varenoor op uw Facebook-site.